Zo'n 30 studenten binnen wel benijd wat de commissaris te sissen had en gaan in een boppenzeeltje van de Ljouwerter Café de confrontatie aan. Er wordt praten over het nut van de provincie als bestuurslaag. De provincie is geen sexy bestuurslaag. Wij kunnen heel moeilijk voor de bühne brengen wat wij doen. Over werkgelegenheid in Friesland. Het werk hier is gewoon niet optimaal. Je kunt hier niet makkelijk werk vinden. Ik denk dat ik eerder in de Randsteden of zelfs in een ander land, wat mijn werkgebied wat ik later mijn werkgebied wil maken, in een ander land dus sneller aan het werk kom. Wij zijn buitengewoon bezorgd voor wat we noemen dan de brain drain. Want natuurlijk, we hebben hier niet een economisch environment zoals je dat hebt in de Randstad. En, hoe zou het ik net oors, de verkiezings. Ik ben er net zo heel erg mee bezig, mag ik zeggen, want daar ga ik uiteindelijk een beetje te druk voor met mijn studie en zo. Maar ik probeer me er wel een beetje in te verdiepen al, ja. Want dan, Dus wist al op stemmers is op de maand. Ja, daar ben ik wel vanuit, ja. Wist dan ik, wat de listloeker Big van de VVD is? De listloeker van de VVD hier in Friesland? Ik heb geen idee. Ja, ik vond het wel heel interessant. Maar op zich, ik stem altijd al. En ik heb stage zo bij de provincie in Noord-Holland, dat wel. Dus ik weet al best wel wat over de provincie zelf. Dus op zich, ik vind het altijd een heel interessant bestuurslaag. En ik zeg zeker dat je die niet moet afschaffen. Om zieltje winnen hoeft de commissaris net een soort het wan. Deze studenten zitten alle jaar te stemmen op 2 maart.